Goedemorgen, wat wie het doet een prachtige zomerdag. Ja, zomeropinies dat mooie warme waar, maar temperaturen die het een heel stuk oprennen. We hebben krijgen even de temperatuur meten. 23 en heel is op dit stuit de temperatuur en dat zal op een heel soort plakken in Friesland vanmiddag ook het geval west hebben. 23, 24, misschien wel 24 graden in het zuidoosten. On het wetter in de kustgebieden daar is het temperatuur toch wel wat leger. Dat heeft natuurlijk alles te krijgen, maar het nog koude zeewetter. En door die noordeestelijke wind die te joet stier, zal daar de temperatuur net heen komen als een zandje 18 graden maximaal. Maar het waar voor de komende dagen schuurt er prachtig uit. Eerst even naar het waar voor Joen en vannacht. Joen en vannacht hebben een soort opklarings. Heel goed nog wat hegere bewolking. En de temperatuur die starig gewoon zakt naar zo'n 12 en 14 graden. En daarbij hebben we in eerste instantie een matig gewoon vrij krachtige wind uit het noordesten. Maar later Joen en vannacht dan neemt die wind dan wordt hij zwak of matig. Joen lekker boeten zitten zwaar. En ik morgen was een prachtige dag. We zien overal de zinnen erbij komen. En ik weer opnieuw die zomerse temperaturen. 24 en ik denk zelfs 26 graden in het zuiden van Friesland. We houden die noordeestelijke wind. Kijk een beetje minder stevig als Joert, matig, soms eens even vrij krachtig, windkracht 5 in het waardgebied. In het waardgebied wordt het trouwens ook wat minder zwoel als bij u. Een graad of 18, 19 zal zo'n beetje de gemiddelde maximumtemperatuur worden. Maar ook daar is natuurlijk de zinnen erbij en is het prachtig waar. Ja, dan het fruitsel voor de komende dagen. We hadden eigenlijk het zomerwaar, kunnen we wel zeggen. Temperatuur erbij van 25 graden. Ik denk dat de zinneskint het bloot droeg. En we hadden ook die noordeestelijke wind. We zeggen wel dat staar gewoon na het Pinksterweekend de temperaturen even wat weer omzakje. Maar 24, 23 graden is nog prima te doen. En de zinnen houden we erbij nog een uffelijke jong verder.